Een door de weekse namiddag ten huize Peter van Veldhoven. Tot grote verbazing van echtgenote Ingrid en zoon Sam is Peter een keertje vroeg thuis. Mannetjes, hola, kom eens kijken. Ik heb een nieuwe website. Dat is cool, papa. Jij bent nog slimmer als ik. Maar ik ben wel veel schoner. Hele manneke, zo'n website, je weet toch dat je dat moet onderhouden? Ik moet al het huis, de hof en uw haar onderhouden. En jij zorgt nog voor extra werk. Ah ja, waarom ben ik minister van Werken, Ingrid? Ik moet voor werk zorgen. En net op dat moment springt Peters kabinetchef Luc binnen. Onze minister heeft dat weer heel goed gedaan. Maar in het kader van de activering, in het kader van het generatiepact, moet ik toch insisteren dat hij de website toevertrouwt aan een actieve senior. Herman Reinders bijvoorbeeld. En net op dat moment springt Herman Reinders, de burgemeester van Hasselt, binnen. Dat is chic, Luc. Nu Hasselt geen hoofdstad meer van de smaak is, heb ik toch niks meer te doen. Ik kan die site de zondag wel onderhouden. Dan gaat die van ons altijd shoppen. En van op mijn eentje flight eten, daar word ik toch veel te dik van. En net op dat moment komt Steve Stevaart binnen. Zo niet, hè, mannen. De Herman krijgt geen enkel job die ik nog niet gehad heb. Ik zal die website wel onderhouden. Ik ga daar spelletjes op zetten. En die layout, die kan ook veel beter. Zie? Dat is nu toch al veel gezelliger. Zeg, Steve, maar je gaat dat toch wel gratis doen, hè? Ah, nee, mijn man. Gratis, dat is uit. Dan doe ik het zelf wel. Voilà.